Zo, goedenavond dames en heren. Ik ben Bart Reindersma en toen ik vorig jaar met de opening van de Nieuwste Haven het verhaal van Spakenburg mocht vertellen, toen, om dat te kunnen vertellen, heb ik me toen heel erg moeten verdiepen in de geschiedenis van Spakenburg. En in die geschiedenis is me heel erg ook de rol van de vrouw duidelijk geworden. En voordat ik nou een verhaal ga vertellen over de hardheid van het vissersbestaan, de mannen, is er een bunschoter die in de bibliotheek komt en die... Ja, zegt die juffrouw, goedemiddag, kan ik u helpen? Ja, zegt die man, die bunschoter, hij zegt, ik ben op zoek naar het boek De Man, het Sterke Geslacht. Oh, zegt ze, dat is de sprookjesafdeling. Ik moest even het ijs breken. Ik vind het geweldig dat dit ook uitgezonden wordt in het verzorgingshuis. Dat vind ik echt helemaal geweldig, dat die mensen daar ook ervan kunnen genieten. Jasper, zou je de video willen starten? Daar is ze weer, die oude Zuiderzee. Die enorme plas water, ontstaan door 5 stormvloeden in de 12e en de 13e eeuw. Zo op het eerste gezicht is het een plas water. Zelfs een echte zee. Maar vanuit een groter geheel bezien is het eigenlijk een oog, een kloppend hart van een land. Brengen van welvaart, zowel materieel als in cultuur. Zonder Zuiderzee zouden wij de welvaart niet hebben gekend met de biervaart op Hamburg, de koggevaart, de graanhandel op de OC, de VOC. De beurt en de vrachtvaart neemt grote vormen aan. Dagelijkse diensten en soms wel zelfs wel 2 keer per dag op Amsterdam. De visserij... Gaat hier niet te hard? De visserij... vermeerdert zich explosief. En zo rond 1900 varen er wel 3000 vissersschepen op de zee, de Zuiderzee. Maar vanuit welke plaats je ook voeren, als je allemaal eenmaal op zee was, dan had je maar 1 baken, Schokland. Eiland midden in de Zuiderzee, vluchthaven, ankerpunt. Ontmoetingsplek voor alles wat vaart en vist. En sinds 17 mei 1915 ook een visafslag. Het is maandagmorgen 15 januari 1917. Het gewone leven wordt weer voortgezet naar de grote ramp van nu precies 1 jaar geleden. Het zonlicht valt als een glinstering van gouden draden door de ochtendnevel. Een fragiel schouwspel maakt zich voor een ogenblik meester van het water en de haven en het vangt de schipper als een zwarte schim tegen het ochtendlicht als die fluitend aan boord komt. Maar dan, om 9:00, dan ontstaat er een discussie op de voorplecht. Zou je nou wel gaan? Haha, ik wel natuurlijk. Ik heb een nieuwe schuit die wel wat kan hebben hoor. Ze is in haar jeugd sterk. En ik heb genoeg ervaring. Nee hoor, gooi me los, zegt die schipper.
En daar gaan ze, de haven uit. Weliswaar zit de winter dichtbij en is het al vaker gebeurd dat ze net zo makkelijk weer inzakt als opkomt. Maar de rest van de vloot is die nacht reeds weer uitgevaren. En bovendien had de schipper zich 's morgens nog even bij de havenmeester vervoegd of die even mocht telegraferen met een station in het noorden om te horen hoe het weer het is. Eenmaal buiten de haven gaan de netten overboord. En langzaam varen en drijven ze steeds verder naar het noordoosten. Over de knar, die zandbank, noordwest van Harderwijk, waar de mooiste blanke bot wordt gevangen. Ze zijn al een paar dagen onderweg als de schipper op donderdag 18 januari heel langzaam zijn koers verlegt, omdat de wind bijna onmerkbaar ruimt. En daar waar ze eerst op Urk aankoersen om er met de knik in de schoot naar Schokland af te vallen, begint het er al op te lijken dat ze zelfs onder Schokland uit dreigen te komen. En oei, dat wordt moeilijk, want daar geldt een kuilverbod. Snel worden de netten binnengehaald en dan mag gelijk op Schokland aan om te lossen aan de afslag. Eenmaal in de haven maakt de schipper dit keer een uitstekende prijs. Want vroeger toen bepaalden de opkopers de prijs. Maar sinds de komst van de visafslag is er heel veel veranderd. Die avond ruimt de wind naar noordoosten en zelfs oosten en trekt aan tot een storm. De vissers worden regelmatig in hun slaap gewekt door het gehuil van de wind. De temperatuur daalt razendsnel en de volgende ochtend is het al direct duidelijk. Van uitvaren of op huis aansturen zal die dag geen sprake meer zijn. En de rest van de dag stroomt de haven vol met allerlei schepen. Botters, schokkers, klippers met turf en vanuit Friesland tjalken geladen met mest voor het Westland. Snel en scherp valt de winter in. Het onvoorspelbare karakter van de Zuiderzee doet weer opgang. Want de volgende dagreis breekt met een donderend geraas het grondijs los van de bodem en dicht ligt de Zuiderzee. Een harde en onzekere periode breekt aan voor de bemanning van de schepen. Na 6 dagen meldt de ijsloper uit Urk zich op zijn weg naar Kampen. Evenals vanuit Kampen schaatsers zich melden bij Harm Smit, de havenmeester, voor een kijkje naar al die ingevroren schepen. Maar de 24e dag, en het is dan al 11 februari, valt eindelijk de dooi in. En het duurde nog wel even eerder het ijs van het zuiden uit weg was, maar in de haven, daar kon het worden gebroken. Harm Smit, die waarschuwt de mannen nog niet direct te vertrekken en er nog even een dag aan te zien. Maar de vissers, ze zijn niet te houden. Ze willen op huis aan. De honger en kou heeft al veel gevraagd van ze. De wind waait uit het zuidwesten en die uit Ens, die zeilen woensdag op 14 februari zuidoost weg. Die uit Emmeloord eerst noordwaarts en dan westwaarts. Maar zo rond een uur of 3 in de middag loopt de wind om in een vreselijke sneeuwjacht via noord tot noordoost. En doordat het ijs nog niet zo ver is afgedreven en nu met de sneeuwstorm en de vloed richting Schokland gaat drijven, kan de vloot niets anders doen dan het roer wenden en rechtsomkeerd maken. Intussen is het ook weer gaan vriezen. En het water wat overkomt verandert direct in ijs en maakt de schepen spekglad. Het veld drijfijs bevindt zich uiteindelijk door de vloed en de wind voor de haven en de schepen raken beklemd. Met zoveel mogelijk zeil op komen de schepen langzaam door het ijs bij het havengat, waar het al gauw wemelt van de schepen. Het spreekt voor zich dat niet alle vaartuigen tegelijk de haven in kunnen, zodat er een opstopping ontstaat. De Volendammer Smit, die alleen aan boord is, heeft ogen van voor en van achter nodig. En op het moment dat zijn roer bak staat en hij aan stuurboord een tjalk probeert af te houden, raakt zijn voet verstrikt in de grootschoot. Een botter vaart tegen zijn roer. Hij krijgt de slag van het helmhout en hij slaat overboord. Van alle kanten wordt getracht de drenkeling te helpen, maar in de storm, zo tussen het drijfijs in deze chaos, is er geen redden aan. Een tjalk geladen met mest vaart over hem heen. En daarop komt de ongelukkige niet meer boven. De radeloosheid onder de schippers is groot. Hoe moeten ze dit nieuws thuis brengen? Als er één een bekwaam visser was, dan was het Smit wel. De verongelukte laat een vrouw met 7 kinderen achter.
Zeven dagen later kunnen ze eindelijk huiswaarts. De zee is voor het grootste deel ijsvrij en de havenvuren zijn weer ontstoken. De lemmerboot uit Amsterdam is me met 2 uur vertraging door ijsgang te Lemmer aangekomen. De eerste zeilschepen hebben Schokland weer verlaten. De schippers keren veilig en behouden huiswaarts. De winter is weer voorbij. De vloot is weer thuis.